Hallo beste mensen, enkele kleine aankopen bij de Albert Heijn van Hulst. Verspakketten heb ik nodig. Aha, verspakketten. 25% korting. Per stuk ook nog. Bijzonder interessant ook, zeg. Ja, dat kan niet. Korting. En pas op, korting, dat is bijzonder goed, hè? Dat is nog allemaal goed vers. De Mediterraan. Ik heb een redelijke voorraad thuis, maar ik ben nog even aan het kijken. Ah, dit hier, dat was ook wel bijzonder goed voor op de boterhammen en sandwichen te maken. Dus dit ook wel bijzonder interessant. De Sinterklaas chocolade. Afdeling bakkerij nog even. Biet van brood hier, dat Belgisch brood, dat is absoluut perfect, ongelooflijk van smaak. Aha, dit kan ook nog mee, want ik zeg, als je geen brood in huis hebt, je doet dat even in de oven. En dat kost dus slechts, zie ik hier, een halve euro. Bijzonder interessant.
hoe ver stokbrood hier. Die zakken die in korting zijn, ik zeg je, dat is nog altijd vers, ook wel heel interessant. Vooral nu de afdeling melk voor die korting. Zo hier, beste mensen, heel interessant. U ziet hier, tweede gratis. Ik zou zeggen, tweede melk gratis is bijzonder interessant als je melkdrinkers thuis hebt. En dan nog de lekkerste melk wat ons betreft, de Campina. Dus je koopt er 4, je koopt er 8 en je betaalt er 4. Dus het spaart serieus geld uit. De babyafdeling. De Bombix van de Albert Heijn. Dat is het favoriete bij onze kleine peuter. Die is er gelukkig, deze hier. Bijzonder goed voor ontbijtpap en zo. Nog dit even een tweetal bij doen. En over die tweede gratis gesproken, je hebt dat hier ook op bepaalde andere producten. Hè? Ik zeg hier zoals tandpasta en zo. Ik heb er nu wel in huis, maar ziet, zijn vele producten tweede gratis. Dus bijzonder interessant. En nu is hier die spaaractie voor die pannen hier. Ik ben er ook aan voor aan het sparen, ook wel bijzonder mooi dat hier. Ook voor inductie, en dat is wel interessant. Het is allemaal degelijk materiaal. Hè. Ja, hier zie je ze ook. Ja, klokmateriaal. Ja, mijn bijkomstige aankopen zitten erop. Zoals gewoonlijk, tijd voor de kassa. Ik zou feitelijk wel de zelfkassa kunnen doen, maar het gaat hier nu vlot, dus ik ga direct de kassa doen. Zo, ik ben snel door de kassa naar de uitgang. Ik heb maar liefst 12 euro voordelen.
Je ziet de Albert Heijn 12 euro uitgespaard. Natuurlijk hoofdzakelijk op de melk. En dan ook de algemene kortingen die je af en toe hebt op die verspakketten. Zo, mondmasker in de tas. We gaan er nog even ontsmetten met de Albert Heijn product. Die nog altijd te koop is in de winkel. Dat kost een vijftal euro. Dus absoluut geen overbodige luxe om dit te gebruiken. En natuurlijk thuis moeten de handen gewassen worden zoals het hoort nog. Hè. Ik zeg altijd nog een tussenstap van dit toch ook wel te doen. Zo beste mensen, dat waren mijn aankomen bij de AHA van Hulst. Hey, het was een keer met de actioncam gefilmd. Ik zou zeggen tot de volgende keer.